Pony komt uit de bus, onze oudste bus waar we mee rijden. En hij is ijskoud. Wat gaan we vandaag doen, Patrick? Nou, het is heel bijzonder. Ja, we hebben het 1 keer eerder gedaan, maar we hebben vandaag in de huiskamer gezet. En er zitten twee mevrouwen die dat gewonnen hebben bij de Vrije Piraten. En ja, er komen hier het hele huis vol. En ze vieren Sinterklaas en ze vieren kerst, alles samen vandaag. Is het een beetje gezellig? Ancora! Van de zee zijn altijd eens gezind. Kom met ons en vaar maar mee. Elke zeeman staat op een lange reis. En de liefde, en de dood. Het zou een droom die uit ons, hier in het blauw van de oceaan. Oh, ik zal ik nooit vergeten. Jouw liefde is wat de het luister met Aangeboden door de Vrije Piraten! We wensen jullie nog natuurlijk weer al het goeds voor het oude jaar. Janneke Rauwer uit de Poel van ProWorks. Hoe vond je het? Machtig. Wat een leuk optreden. Wat doet die man dat mooi. Geweldig. Wat een sfeer in. Waarom was dit sponsoren? Nou, ik hou van de Vrije Piraten, ik hou van wat ze doen. En ja, koren dat is toch geweldig. Dat wil je net missen, daar mag je iets van maken. Hoe vond je het optreden? Heel gezellig, heel huiselijk, zaal iets en wat maakt die man een sfeer. Maar